Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. De hoogste baas van de marine, commandant zeestrijdkrachten vice-admiraal Rod Kramer, heeft een bericht geschreven aan zijn collega's van de Koninklijke Marine. En dat is een gevolg van de vondst van 11 kilo cocaïne op het marineschip Zijne Majesteit Johan de Wit afgelopen weekend. Eerder werd de matroos op Curaçao betrapt met een rugzak vol harddrugs. Kramer is boos en gefrustreerd omdat hij zegt dat harddrugs geen enkele rol zou mogen spelen binnen de marine. Hij noemt mensen die zich inlaten met het gebruik of handelen van drugs hypocriet. En hij vindt het heel erg jammer voor alle collega's dat de aandacht nu uitgaat naar drugsvangsten in plaats naar het goede werk van de marine. Volgens hem is de kans dat iemand in de marine wordt gepakt met drugs heel groot. Hij roept mensen dan ook op om er ver van te blijven. Curaçao heeft een nieuwe gevangenis nodig. Dat heeft minister van Justitie Quincy Girigori gisteren in het Curaçaose parlement gezegd. Volgens hem voldoet de huidige gevangenis niet meer aan de huidige eisen van een modern detentiecentrum. Het is gebouwd in de jaren 60 en daarna zijn er allerlei blokken omheen gebouwd. Girigori wil een nieuwe gevangenis met meer mogelijkheden om de gevangenen te resocialiseren. Het aantal gevangenen in de SDKK stijgt. Dat heeft gevangenisdirecteur Ernie Florent gisteren gezegd in het parlement. Op dit moment zitten er 532 mensen vast in de SDKK. 16 daarvan zitten in de illegale barakken. In oktober vorig jaar zaten er nog minder dan 500 mensen vast. De stijging is onder meer te zien in de leeftijdscategorie tussen de 17 en 24 jaar. Op de 532 gevangenen zijn er 350 werknemers in de gevangenis. 135 daarvan zijn bewakers. Zoals bekend heeft de gevangenis al lange tijd vacatures openstaan voor onder meer een dokter, een tandarts, een psycholoog en keukenpersoneel. Er is echter weinig animo om in de gevangenis te werken. Voor de tweede keer deze maand is de pizzahut in Santa Maria overvallen. Beide overvallen lijken erg op elkaar, zo meldt de Extra vandaag. Het gaat om relatief jonge mannen die gewapend en zonder masker binnenkomen lopen in de avonduren en onder bedreiging van geld er vandoor gaan met het geld. De politie is naar de overvallers op zoek. De directie van het CEOS heeft het ziekenhuispersoneel gisteren laten weten dat ze vandaag hun salaris niet zullen ontvangen. Als nieuwe datum wordt nu 31 oktober genoemd. Die mededeling heeft tot veel onrust binnen het ziekenhuis geleid. Werknemers willen gaan staken omdat ze bang zijn dat ze dadelijk hun geld ook niet op 31 oktober krijgen. De onrust heeft ook te maken met de hoge openstaande rekeningen die het CEOS heeft bij bedrijven die medicijnen leveren. Dit zou volgens de krant negatieve gevolgen kunnen hebben voor de start van het nieuwe ziekenhuis, het Curaçao Medical Center. Organisatie Sukudi vraagt om aandacht voor diabetes. Het is een probleem wereldwijd, maar vooral op Curaçao. Sukudi zegt dat volgens recente cijfers 8% van de volwassenen op Curaçao te maken heeft gekregen met diabetes. En dat is een alarmerend percentage. Daarom zal er de komende tijd ook meer aandacht worden besteed aan bewustwording van gezond eten en gezond leven. Curaçao doet het uitstekend tijdens de Zuid-Amerikaanse kampioenschappen voor softbal. Die worden momenteel in Ecuador gehouden. Curaçao heeft deze week al van Brazilië gewonnen en moet vandaag tegen Chili staan. Sowieso komt er een medaille mee naar Curaçao en Curaçao maakt indruk door het volwassen spel en de vele overwinningen die tot nu toe behaald zijn. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.